Goedenavond, broeders en zusters. Het is voor mij een eer en het is echt een genade dat ik hier mag zijn voor u om u op te bouwen in het woord van de Heer. Maar voor het begin wil ik nog de Heer vragen om mij te leiden zijn geest, zodat het woord ingang mag vinden in uw harten. Toch vader, dank u wel voor het moment, Heer, dat ik hier mag staan. Om uw gemeente, om uw kinderen, Vader, in te leiden in het woord van de Heer Jezus. Heilige Geest, laat u mijn woorden zijn, laat uw woorden zijn, zodat het woord ingang mag vinden door de hart van mijn broeders en zusters en ook zijn die luisteren naar Jezus. Vader, u steunt zijn uw woord en uw woord doet wat u zenden. Dank u voor het nogmaals en ik prijs uw naam en aanroep aan naam, de naam van Jezus. Amen. Geliefde, het is een lange tijd, maar we zijn weer bij u in de huiskamer om u te bemoedigen met het woord van God. En het is dan belangrijk dat wij het woord met ons nemen, want onze Heer Jezus Christus is het levend woord. Mijn thema van vanavond is de titel zelfreflectie. Dat stelt meteen de vraag, waarom zijn de meeste christenen niet succesvol in hun geestelijk leven en spreken de taal van de wereld? Welke keuze maken wij in ons leven? Met andere woorden, onze succes hangt vanaf van welke keuze we maken in ons leven. Tweede, wie zijn onze vrienden? Derde, waarmee houden wij ons bezig de dag heen en wat voor lectuur lezen wij? En waarnaar luisteren wij? Wat voor muziek luisteren wij? Hoe ben je aan het werk? Loop je mee met de rest of ben je apart? Waarover heb ik als je met je vrienden bent? Voel je thuis bij de wereldlingen? Of voel je meer thuis bij broeders en zusters? En het laatste, wat beleid je dagelijks? Laten we kijken wat Gods woord zegt. In Efeze 4 vers 20, gaan we samen lezen. Efeze 4 vers 20. Als je het woord met me opslaat. Efeze 4 vers 20. Ja, daar staat: maar gij heel anders. U en ik, wanneer we tot bekeerd zijn gekomen, zijn we heel anders dan de rest. Gij hebt Christus leren kennen. We hebben Christus leren kennen, dus je kan niet zijn als toen je vroeger was. En verder kunnen we lezen in Romeinen 12. Sla met mij op Romeinen 12. Waar Paulus tot de gemeente spreekt, tot de mensen die bekeerd zijn spreekt. Ja, Romeinen 12. Daar staat, Paulus vermaant zijn medegelovigen. Hij zegt hier, ik vermaan u dan, broeders en zusters, met het beroep op de barmhartigheden Gods, dat gij uw lichaam stelt tot een liefelijk, heilig, onderstrepend, heilig en goede welgevallig offer. Dit is uw redelijke eredienst. En twee, en wordt niet gelijkvormig aan deze wereld,
maar wordt gevormd door de vernieuwing, van uw denken. U verstaat, omdat gij moet erkennen wat de wil van God is, wat God van ons wil, u en ik. Het goede, welgevallen en voorkomende. Vers God wordt dat wie een vriend van de wereld wil zijn, wordt met de daad een vijand van God. Want u en ik kunnen niet op twee wegen wandelen. Jij bent van de wereld of ben je van Jezus. Laten we zien wat Jacobus 4 zegt. Jacobus 4. Jacobus 4. Jacobus 4, vers 4. Ja, dat is het. Daar staat over speligen. Dus met mensen die synoniem met dingen van de Heer. Weet gij niet dat de vriendschap met de wereld vijandschap tegen God is? Wie dus een vriend der wereld wil zijn, wordt met de daad een vijand van God. Omdat we die twee kunnen doen. Of je gaat een haten of je gaat de andere lief hebben. Maar wie zegt ik ben een kind van God en hij is nog steeds met wereldse bezig, die wordt op de roonleun, gaat hij afdwalen. Wordt hij een vijand van God. Dat zegt Gods woord. Dat zeg ik niet, maar dat zegt Gods woord. De wereld kan God niet behagen, niet liefhebben. Want het is vlees en vlees kan God niet dienen. God zegt, ik ben geest en wie mij wil dienen, moet me dienen in geest en waarheid. 1, de geest, de heilige geest en 2, het woord van God. Daarom als je leest in het Oude Testament, dan staat het duidelijk wat ik dacht dat Jozua of Mozes zegt aan zijn volk toen de tijd. Kies heden wie geen dienen wilt. God of de wereld, de zegen of de vloek. Deze wereld is ten boze. God zegt, hij heeft deze wereld ten vuur bewaard. Het is net als toen hij de tijd van Noach de aarde versloeg heeft door het water. Zo zegt God dat hij de wereld zal verbranden met vuur. En je gelooft toch niet, maar het zal gebeuren. Want de tijd van Noach heeft 120 jaar geëvangeliseerd. En slechts zijn familie, zijn vrouw, zijn zonen en zijn vrouwen zijn overgebleven. 8 mensen maar van de miljoenen. En God wil dat wij leren trekken uit het verleden. Daarom heeft God zijn woord gegeven omdat wij hieruit willen leren. Dus Gods geest, Heilige Geest en het woord, die gaan samen. Dus met andere woorden, wanneer wij zeggen we zijn kinderen van God, dan moeten wij dit woord verpijzen. Laten we lezen in Psalm 1. Wat David zegt. Wat David zegt. Psalm 1. Laten we dat lezen. Psalm 1. Daar staan de twee wegen. Dus je hebt de wereld en het leven met Jezus Christus. En zijn andere wegen zijn maar twee wegen. De smalle en de brede. In Psalm 1 staat: welzalig de man, de vrouw, die niet wandelt in de raad der goddelozen. Mensen die God niet kennen, die lief hebben. Die staat op de weg des zondags. Zoals zijn mensen die God niet dienen. Nog zit in de kring des spotters. Maar aan des Heren wet zijn welgevallen heeft. En diens wet overpeinst bij dag en nacht. Met andere woorden, dit woord moet rijken in uw woorden. God zegt, laat mijn woord rijken in uw woorden, zodat je de boze kan overweldigen. Want hij is als een boom, dus wanneer wij dit doen, wandelen op de smalle weg, dan bent u als een boom geplant aan waterstromen. Je weet, planten kunnen zonder water. Water is onontbeerlijk dat ze in leven blijven. Die zijn vrucht geeft op zijn tijd, werkloos die verwelkt. Al wat hij onderneemt gelukt. Met andere woorden, wanneer wij, broeders, wanneer wij conform leven naar het woord van God, dan zullen wij succesvol zijn. Ik zei het aan het begin van mijn spreken, stelde ik de vraag, waarom zijn de meeste christenen niet succesvol? Omdat zij de taal van de wereld spreken. Hier staat duidelijk dat willen wij gezegend zijn, dan dienen wij Gods woord te verpeinzen en diens wet overpeinzen bij dag en nacht. En dan hebben we als resultaat dat we zo zijn als een boom geplant aan de waterstromen, die zijn vrucht op zijn tijd,
werksloof niet verwerkt, zijn bladeren gaat niet verwerken. En al wat wij ondernemen zal gelukken. Of verder. Jezus heeft op de aarde heeft hij duidelijk zijn vrienden gekozen. Hij koos 12 apostelen en niet zijn familie, zijn moeders, zijn broers of zusters. En verder zegt hij, Jezus op een opmerking, toen hij werd terug worden, toen zei van mensen, kijk, je broeders en zusters zijn daar. Toen zei hij, degenen die doen de wil des vaders en mij moeten bewaren, die zijn mijn broeders en zusters. Lucas 8, vers 19, 21, laten we kijken. Lucas 8, vers 19. Ja. Vers 19. Gaan we lezen? Jezus en zijn verwanten en zijn familie. Zijn moeder en broeders kwamen tot hem en zij konden hem niet bereiken vanwege de schade. Mijn boodschap tegen hem: Heer, uw moeder en uw broers staan buiten en wil u zien. Hij antwoordde echter en zeide tot hem: Mijn moeder en mijn broeders zijn deze die het woord Gods horen en doen. Met andere woorden, degenen die bekeerd zijn, wedergeboren zijn, pas geboden bewaren en doen, die zijn de familie van Jezus Christus. Amen. Dus met andere woorden, niet dat hij niet van zijn familie hield, maar er zijn een paar principes bij de Heer. Dat zijn kinderen zijn wij, die hebben aangenomen, dat kan je lezen in Johannes 1 vers 12, 14. Die hebben de macht gekregen om kind Gods te worden. Dus die iedereen zegt, Heer, of ik ben kind van God, is een kind van God. Nee, je moet je bekeren en geloven in het evangelie. Het eerste ding wat Jezus deed toen hij uit de woestijn kwam, zei hij, voor hem genomen met zijn bediening, hij zegt, bekeer u en geloof in het evangelie. Amen, de blijde boodschap. Verder kan je merken dat als jouw gedrag conform de wil van God is, dat je gaat geen vrienden hebben die weergelijkvormig zijn. Ze gaan bij je komen misschien om een probleem op te lossen, maar omdat zij zijn anders, ze hebben niet Jezus als basis, als fundament, maar de woord als fundament. Ze gaan zich bij jou niet thuis voelen, ja? En ook je familie niet. Omdat die, Gods woord zegt, geest en vlees gaan niet samen, ja? Je gaat je moeten bekeren, wil jij Gods favor hebben, amen? Jij bent geestelijk en zij zijn werelds. Ik zei dat ze gaan thuis bij jou dat je spreekt niet de taal die zij verstaan. Jij bent heel anders omdat je Jezus Christus hebt leren kennen. Wanneer je praat, praat je in de lijn van het woord van God. Jij praat als een voorbeeld, je laat je licht toeschijnen. Je bent een licht, je bent zo in aarde. Dus als het anders is, je hebt vrienden, je hebt eerder vrienden die in de wereld zijn, dat is dat je een zelfreflectie gaat doen, dat je gaat zelf gaan onderzoeken, waarin schiet ik tekort? En dan ga je direct moeten herstellen, want wanneer je Gods woord leest, er is een spreekwoord zegt, wanneer je Gods woord leest, wordt je ook gelezen. De Bijbel zegt dat dit woord is scherper dan in het tweesnijdend zwaard. En het schift merk, been, ziel en overleggen harten. Je wordt helemaal ontleed wanneer je het woord leest. Ja? En daarom is het belangrijk, mijn geliefde broeders en zusters en luisteraars, dat de christen zijn geest voedt met geestlectuur en voornamelijk met de Bijbel en met geestelijke muziek. Hij zegt, ja maar waarom kan ik geen seculiere muziek luisteren? Er zijn gevaren hierin. Omdat seculiere muziek, wereldmuziek heeft een gevaarlijke invloed op met de mens. Ja? Het wordt ingegeven door Satan, omdat de Satan, toen hij bij God was zijn ene muziek, hij was zo goed in. Dus Satan weet precies hoe hij muziek moet gebruiken om de wereld op te jutten. In alle vormen. En meestal is die invloed negatief. Soms kan je naar ballades luisteren die gemaakt zijn tussen man en vrouw. No sweat.
Maar als je te veel daarmee bemoeit, dan ga je langzaam afglijden. Want muziek is een soort vergif, het is een soort verdovend middel. En Satan, de duivel weet hoe je dat moet gebruiken. Want hij was bij God nogmaals in en al muziek. Wat zegt God verder? Hij zegt dat wij even zijn in alle werk. Op kantoor, bij je baas. Jij moet het voorbeeld zijn. Ja? Jij klaagt niet, maar je doet het. Dat God zo zegt, je moet je werk doen als voor de Heer. Het is net als voor de Heer, die zo doen voor de gemeente of de Heer. Zo moet je werk doen. Verder staat in Gods woord dat wij de Heilige Geest in Gods woord moeten. We moeten toelaten in ons leven om ons keuzes te bepalen. Want u en ik zijn Gods tempel. Laten we lezen 1 Korinthe 3. 1 Korinthe 3. Wat God zo zegt over ons. Die zijn kinderen zijn. 1 Korinthe 3. Vers 16 en 17. 1 Korinthe 3, vers 16 en 17. Hier zegt Paulus, weet gij niet dat gij Gods tempel zijt en dat de Geest Gods in u woont? U en ik die Heer die zijn, dat kennen we zijn gedoopt door de Geest. Wij zijn de tempel van God. En Gods Geest woont in ons. Zo iemand Gods tempel schendt, door dingen binnen te halen die niet naar Gods wil zijn. Ja? Dingen doen die een dagelijk aanschouwen of dingen binnenhalen die jouw geest kunnen schenden, kunnen bedoezelen. En dan zegt het woord hier, zo iemand Gods tempel schendt, God zal hem schenden. Want de tempel Gods, en dat zegt gij, is heilig. God zegt altijd tegen zijn mensen, wees heilig, want ik ben heilig. Ja? Daarom is het belangrijk, mijn lieve broeders en zusters, dat wij weten wat in Gods woord staat. Onderzoek het woord en geloof het woord. Dat zal ons altijd helpen. Jezus heeft, door het woord te citeren, de duivel verslagen in de woestijn. Hij zei, het staat geschreven. Het staat geschreven tot 3 maanden toe. Maar als u en ik het woord niet kennen, hoe gaan we de duivel weerstaan als hij komt? Want hij gaat komen. De duivel sluimert nog slaap. Hij is constant bezig. Hij werkt 24/7. Jij slaapt en hij werkt. We gaan naar onze tegenwoordigheid. Als je nu zou praten met broeders en zusters, dan hoor je ze praten over de crisis. Iedereen praat over de crisis. Iedereen praat over COVID. Maar laten we dit voorhouden. In tijd van crisis laat God zien wie hij is. En de Bijbel staat vol van deze voorbeelden. Laat me wat vertellen, wat zeggen. God laat alles medewerken voor degene die ten goede medewerken voor degene die het hebben. Hij wil zien hoe jouw hartsituatie eruit ziet. Als je hem dient omdat het je goed gaat, of als je hem dient omdat hij je alles geeft, nee. Hij wil zien als je ook in die moeilijke omstandigheden op hem ziet. En dat is wat God wil hebben, dat wij hem op alle situaties vertrouwen. Ja? En dit gaat om dat hij jou alles geeft, gezondheid, kinderen, een goede baan, goed job. Maar ook in tijden van problemen, dat je kan zeggen, Heer, ik stel mijn geloof in u, ik stel mijn vertrouwen op u. Je weet, een van de laatste boeken van het Oude Testament, Habakkuk. Daar zegt de profeet, hij zegt, als zou mijn bankrekening, ik zeg niet bankrekening, want toen ik zei de schapen in de kooi zijn, geen koeien in de stal, als de vijgenboom niet goed niet bloeien, als alles weggenomen zijn, nochtans zijn de Heer lof en prijzen. Dus een kind van God, het lof en prijzen van de Heer is niet bepaald door de situatie waar hij is, maar hij prijst de Heer in alle tijden. Een goed voorbeeld is Lot.
Job. Job was een man die van de Heer hield. En de Satan heeft alles van hem weggenomen. Zijn kinderen, alles wat hij had en ook zijn gezondheid. Maar nogthans is Job blijven vertrouwen en hoop op de Heer. Hij heeft niet verloren. Zijn vrouw zei hem, zeg dit van waar hij sterft. En nogthans, Job heeft vastgehouden tot het einde. Hij heeft tot bloedens toe gestreden. Ja? En dan zegt we zullen misschien nooit die bloed als Job krijgen, die gaat niet. Want we gaan niet kunnen bolwerken. Maar Job heeft, ondanks alles, zo vaak niet verloren. Maar heb ik gewoon nieuws voor u. Een wedergeboren christen, ja, een kind van God, houdt zich niet bezig met crisis, omdat de Heer zijn voorziening is. In Psalm 301 vers 6 kun je opschrijven, Psalm 307 vers 11, nogmaals, Psalm 301 vers 1 tot 6, Psalm 407 tot 11 en Psalm 34 6 tot 16 tot 23 staat er, ja, als ik het maar samenvat, de Heer is onze herder en ons ontbreekt niks. Hij zorgt voor ons. Hij is onze rots en onze schild. Hij is onze voorziener. Hij is onze geneesheer. En de Heer is een sterke toren. En vers zegt Gods woord, wie de Heer bewaart is wel bewaard. Dus met andere woorden, ik zal het niet langer maken, maar ik wil je bemoedigen om vast te houden aan Gods woord. Ik wil je bemoedigen om te doen wat God zo zegt. Lees het woord en laat je vullen met Gods geest. Want zonder Gods geest ga je niet halen. Ik hoop dat ik u in een korte tijd heb opgebeurd. Wat ook gebeurt, kijk naar boven van waar je hulp zal komen staan. Ja? Roep God aan, hij zal je horen. Maar wat je moet doen, je moet blijven in zijn woord. Je moet blijven in de gehoorzaamheid. En jij moet je niet laten afleiden door dingen die gebeuren. Want God zorgt voor ons. Hij is een vaste burger. Hij is een toren. Hij is alles voor ons. Dank u wel. Dank u, Vader. Dank u wel. Amen. Halleluja. Laten we bidden. Hemelse Vader, ik dank u voor dit moment. Dank u wel, Heer, dat u hebt gesproken door de geest, door mij. Dank u, Vader, dat u de hart hebt aangeraakt, Vader, dat u uw woord zegt, Vader, wat we zonde hebben gelezen. Heer, raak mij voor de zoekstaat. En laat u ook zo weten, Vader, dat de tijd mens is, Vader, de tijd God is en dat wij geen tijd hebben te verliezen, Vader. De tijd is later dan we denken. Heer, ik zet les in uw handen, Vader, u gaat door mensen. Ik dank u dat u een keer door de steek laat, Vader. U laat het door de steek. U bent nabij ons. En wij danken u voor nadeel in de wonderbare naam van Jezus Christus. Amen. En groet u in de naam van